Dit is Andres. Voor het hek van zijn garage doet hij wat kleine klusjes aan auto's van klanten, zoals het vervangen van een lampje. Hij kan 2 weken zijn garage niet in omdat hij is gesloten op last van de burgemeester. Bij een controle van het ondermijningsteam van de gemeente, politie, DCMR en brandweer raakten volgens de gemeente 7 controleurs onwel. Ze troffen veel misstanden aan, zoals een grote hoeveelheid chemische stoffen. De opslagruimte achter mijn garage was dat in de potten met de water. En binnen 10 minuutjes ging ik naar buiten en zei dat zij heeft een keelpijn en een oogpijn. Last van, dus ja. En ik kwam in de ambulance om te controleren hoe en wat. En kwam in brandweer en zij proberen met alle sensoren en vol met gereedschap ging naar binnen laten zien hoe en wat. Ja, logisch niks gevonden, omdat ik ben elke dag, hele dag daar, dus niks aan de hand. Maar voor die wateranalyse moest een duikteam nog te bellen. Zij kwam ook met een andere gereedschappen, pakken die analyse van die water. Dit was gewoon drinkwater. Het gebouw was brandgevaarlijk. Piepschuim, isolatie van mijn plafond. Zeggen ze dat is wel brandgevaarlijk is. Jaren, meerdere controles, zeg maar, ja. Tijdens controle, ik heb zoveel controles binnen de laatste jaren dat geen enige garage in het hele leven heeft gekregen. Maar oké, was gecontroleerd, was goedgekeurd, maar nu opeens was een brandgevaarlijk. Er lag een grote hoeveelheid sterke drank. Ik heb een Slavische afkomst, zeg maar. En bij ons, dat is wel gewend, als hij komt naar iemand, niet een bloemen geven, net als bij die vrouw, maar wel een flesje van de apart alcohol. Maar was nooit geopend, omdat zelf drink ik niet. En er stonden voertuigen die mogelijk van diefstal afkomstig zijn. En alles was gecontroleerd, met alle chassisnummers opgeschreven, genoteerd. En zeg maar, dat was net als sloop. Maar daarna, ik heb alles gekregen en jaren was in de controle, meerdere controles, was alles in orde. Maar nu opeens, dat is wel gemeld als gestolen is. Zoals te horen, Andres is het dus niet eens met de sluiting en vindt het ook niet logisch. Maar dat is wel dom, omdat ik ben buiten en het gevaar is binnen. Dus ik kan niet zien, kan niks doen. En ja, van de andere kant, ja, als iets echt gevaarlijk is, opeens, dan beter dit gelijk zeg maar, oplossen. Niet aan dicht te doen, maar ja. Dit is in Schiedam, gemeente van Schiedam altijd, is heel apart. Volgens Andres is de sluiting dus volkomen onterecht en berust het voorval op een aaneenschakeling van misverstanden. Hij is ook boos, want zoals zijn buren ook beamen, krijgt zijn garage bijzonder vaak bezoek van controleurs. Vaker dan de buren bij elkaar. Het pand waar Andres zijn garage heeft blijft 2 weken dicht en dat vindt Andres... Ja, moeilijk. Ik heb geen gereedschap, ik heb geen kleding, ik heb geen apparatuur, ik heb niks. Maar mijn kinderen vragen... Papa, wij willen eten, maar ik kan niks verdienen, zeg maar. Ja. Kleine klusjes, lampen vervangen, de auto moeten vervangen, dat was het. Maar ik kan niet zonder bewegen. Ik ben gewend te werken, 7 dagen per week. Dus ja, ik kan niet ook thuis blijven. Omdat ja, ik niet vertel tegen mijn vrouw, omdat zij heeft geen stress. Zij blijft thuis met de kinderen. Dus ja, gewoon, ik hoop dat alles komt goed en gewoon alles is opgelost en ga verder werken en verder verdienen. Laat maar met de rust. Ik probeer eerlijk geld te verdienen met zwarte mond, hard werken. Als ik wel slechte dingen doe, ik ga niet weet je, iets doen. Ik ga 1 miljoen pakken of 2 gelijk. Maar niet zo. Ik kom eerlijk te werken, maar zij proberen altijd iets tegen. Zeg, hoeft niet. Wij zijn toch mensen. Jij verdient, ik verdien, iedereen moet verdienen. In de situatie van Andres kun je natuurlijk naar de rechter gaan. Om het besluit aan te vechten en om een schadevergoeding te vragen. Maar hij weet zeker dat als hij dat doet, hij zichzelf dan op financieel gebied dubbel in de vingers snijdt. Als ik ga naar de rechtszaak, dit is mijn tijd, mijn geld. Maar voor de ambtenaren, dit is gewoon routine. Dus maakt niet uit. Of in het kantoor zitten of naar de rechtbank. Zij sowieso geld krijgen. Maar ik kan niet zo, zeg maar, mijn tijd weg te gooien. Maar dat is wel echt pijnlijk voor mij, eerlijk.